Hi, mijn naam is Kathleen Zweden. Ik sta bij velen bekend als Ketje of als Ket. Ik kwam NAX binnen in het jaar 2004, eerst als lid van NAX Alafiri en daarna werd ik lid van NAX Warutu. Mijn periode als actieve lid van NAX Warutu was altijd plezierig, leerrijk, maar vooral ook enerverend. Behalve het inhoudelijk gedeelte over de Afro-Surinaamse danscultuur aangeleerd te hebben gekregen, heb ik vooral ook geleerd hoe samen te werken met verschillende mensen, allemaal met hun aparte karakteristieke eigenschappen. Moeilijk was dat gelukkig niet. Er zijn heel veel vriendschappen ontstaan uit deze groep, die tot op de dag van vandaag nog stand houden. Liefde en leed hebben we altijd met elkaar samengedeeld. En dat is tot nu toe een van de sterkste eigenschappen van Naxwarutu. Ik wens Naxwarutu nog vele succesvolle jaren toe. Aan de nieuwe generatie wil ik meegeven, blijf de groep hoog houden, zodat we internationaal nog heel veel successen op verschillende platformen kunnen behalen. Hallo allemaal, ik ben Dien Gulpen, meer bekend als Tante Carla of Tanti, ook binnen Naxwarutu. Ik ben lid van Naxwarutu sinds 2014. Ja, officieel lid sinds 2014. Wat ik mee heb gedaan aan de showserie voor Afrikiti. Wat ook mijn leukste ervaring was van mijn Naxjaren. Ja, dat ik deel mocht nemen aan de 4 shows. Ik heb geleerd samen te werken. Ja, ik heb meer geleerd over mijn cultuur. Ja, over een specifieke jeje, over bepaalde rituelen, bepaalde leefgewoonten. Dat zijn dingen die ik geleerd heb. Ik heb discipline, heb ik ook geleerd. Ja, ik heb veel gedanst. Ik heb ook veel danspasjes, heb ik ook geleerd. Ik heb het als prettig ervaren. Ja? Mijn boodschap voor Naxwarutu is: blijf vooral doen wat jullie doen. Ja? Jongeren inspireren om zeg maar beter naar zichzelf te kijken en meer geïnteresseerd te raken in hun eigen cultuur. Om op die manier ook dichter bij zichzelf te komen, als hoe dat bij mij is gelukt. Ja? Dus blijven jullie doen wat jullie doen en keep up the energy en de eenheid vooral, want dat zal je altijd redden. Far away, me me avocou. Far away, me yere de dadro. Far away, me me avocou. Na insrana, na insrana, frigro. Ododi, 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 alas manalonto. Mijn naam is Danielle Vos. Ik word ook Danny of Danny Vos genoemd. Ik ben lid van Naxwarutu sinds 2008 of 2009. Om precies te zijn, Minosabi. Maar een van die 2 jaren, 2008 of 2009. Wat ik allemaal geleerd heb in Naxwarutu is heel veel. We hebben, of ik heb geleerd, teambuilding, samen zijn, samenwerken, luisteren, communiceren. Maar niet altijd gebruikte ik het hoor. Ja, en nog altijd niet meer gebruiken voor alle communicatie. Ja, heb ik niet altijd gebruikt, maar ik heb het wel geleerd. Ja, en wat ik leuke momenten van Naxwarutu, serie voor Afrikiti, de verschillende optredens. Dat waren echt leuke momenten die ik heb mee mogen maken met Naxwarutu. Wat ik voor Naxwarutu, wat ik voor ze wens. Ik wens niets voor Naxwarutu. Want ze zeggen je mag geen dingen wensen voor mensen, dus ik wens niets voor mensen. Wat ik wil en wat ik hoop is dat Naxwarutu
internationaal kan gaan. Dat alle toneelstukken en ja, kon elkaar in toneel, ja, elkaar naar toneel. Alla dit stuk, mooi stuk, sa omschrijving, dat allemaal in het buitenland, dat we ze allemaal in het buitenland mogen performen en dat de wereld kan zien wie Naxwarutu is. Ja, dat in de komende jaren dat Naxwarutu internationaal gaat, want jullie doen het goed. Jullie doen het goed en dat hoop ik voor jullie allemaal, dat het een succes wordt. Vooral het komend jaar 2024, dat jullie op tour kunnen gaan en dat jullie onze mooie dingen de wereld kan laten zien. Ja? Ododi, ododi, odi en power Naxwarutu. Doei. Goedenavond, leden Naxwarutu Alafiri en ex-leden. Goedenavond. Ik ben Ivan Frits Doorson, meer bekend als Padoro. Ik ben 27 jaar jong en ik zit al 12 jaar in Naxwarutu. Ik ben op de afdeling begonnen toen ik 15 jaar was. En ik werd door Derek Herder benaderd. En zodoende ben ik op de afdeling beland. Of zodoende ben ik binnen de organisatie gekomen. En het waren leuke tijden op de afdeling, leuke momenten en zo. Eigenlijk ben ik nog steeds lid, maar wel op non-actief. Ik lever mijn bijdrage als het kan, maar achter de schermen. Het waren leuke momenten. Ik was 15 jaar, vrij jong, tussen ouderen bij de 25, 27, 30 jaar. En ik heb heel veel van ze geleerd. Heel veel. Qua discipline heb ik ook heel veel aan ze te danken. En vooral op het culturele gebied heb ik heel veel geleerd van ze. Zang en dans. Vooral op het gebied van zang. Hoe je moet beginnen en hoe je moet eindigen wanneer je bezig bent met de optreden en zo. Met welk lied je moet beginnen en met welk lied je moet stoppen. Dankzij Naxwarutu ben ik ook gaan groeien in het culturele gebeuren binnen de Winti geloof en zo. En je had ook tijden waar we ook van kunnen spreken van over grappig zijn, grappig doen en zo. En tijdens een optreden, dat was ergens januari 2013 of 14 bij Blagamandi in de botanische tuin van meneer Wijngaarden. Waren we bezig met een optreden. Daar heb ik Anissa van Charita Blaaspip of Charissa kalk genomen en het op mijn hoofd gezet. En zei Lorenzo zei van, hey, die is naar Cuba. En vanaf toen heb ik de naam Cuba gekregen. En het is gebleven als een toeternaam in Nax. Als van, hey, Cuba, het is Cuba, zo. En verder wens ik Naxwarutu heel veel succes. En ik hoop dat wij eens internationaal zullen gaan richting Nederland, Amerika, met een gehele groep. Want een paar jaar geleden waren 4 leden hadden de kans gekregen om naar Amerika te gaan. Maar ik hoop echt dat het ooit naar buiten komt dat de gehele afdeling naar het buitenland kan gaan voor optredens en zo. En dat er meer gelden naar binnen komen. Dat men kan gaan investeren in onze danszaal. En al dat we ook een aparte theaterruimte kunnen krijgen. Waar we kunnen dansen, zang
Ja. Carboseri mi boto. Carboseri mi boto. Mina waingi me de guajerento. Carboseri mi boto. Hallo allemaal, ik ben Melvin Boerleider, meer bekend als Oom Mel, Oom Pimel en LP van die Witte Autodoelbrigade Smapoku in het begin. Ik was lid van NAX Alafiri en NAX Warutu sinds 2007 voor een periode van 8 tot 9 jaren. Maar toen kwamen persoonlijke doelen en moest ik helaas afscheid nemen van Alafiri en Warutu. Maar jullie zijn nog steeds in mijn attie. Het is me gevraagd om dit filmpje te maken en jullie gedachten zeggen. En deel te nemen eigenlijk aan deze reunie. Ik kan er helaas niet bij zijn, want het is kort dag en ik moet werken. En wie weet ben ik de volgende keer erbij. Onze cultuur, prachtige cultuur. Ik heb heel veel geleerd in Alafiri en Warutu. Met name Warutu. Voor de dansie, onze cultuur, hoe alles in elkaar zit. En ja, ik blijf nog steeds leren van alle producties die jullie in elkaar zetten. Echt prachtig, een prachtige cultuur hebben wij. Wat ik me herinner aan de groep was vooral de Smapoku. We genoten enorm ervan. En Ube Fiti, Ube Lafu, Ube Prisiri. Alles hebben we samen gedeeld. Verdriet. We hebben heel veel mensen verloren. Dus we hebben verdriet samen gedeeld, vreugde en vooral kennis. En ondanks alles hadden we toch altijd respect voor elkaar. En ik heb heel veel broeders en zusters voor het leven. En daar geniet ik van. En nog steeds. Sadi Aximoro. Een wens naar jullie. Vanuit hier, vanuit Utrecht, wens ik jullie krakti. Ik vind het echt machtig dat jullie zo'n reunie hebben georganiseerd of gaan organiseren. Heel veel plezier samen. Deel de auditories. Deel de ervaringen. Deel de nieuwe belevingen en belevenissen van jullie. En ik hoop jullie gauw te zien. Tim door komend jaar, begin komend jaar kom ik even langs. Ga zo door. En ik hoop jullie een keertje hier op het podium te zien in Utrecht of in Amsterdam of Karakong. Heel veel kracht hier. Ga zo door. Lobby voor jullie.